belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De toerismecijfers voor de komende tijd zijn bemoedigend op Curaçao, dat zeggen de organisaties CASA en Chata. Ze hebben gisteren teruggeblikt op de maand april en die maand ging beter dan de maanden daarvoor. Er is sprake van een groei van het toerisme en zeker in de zomermaanden zullen meer mensen naar Curaçao komen. Dat valt in ieder geval uit te wijzen uit de hotelbezetting en de boekingen voor huurauto's. Ook duikscholen laten goede cijfers zien. Er is wel sprake van hogere prijzen voor luchtvaarttickets. Daarvoor kiezen meer mensen voor zogenaamde pakketreizen. Daarbij kopen ze het verblijf en de ticket in één keer. De Extra heeft vandaag foto's op de voorpagina van een onbekende rode vloeistof in het water bij Marie Pompoen. Bij de pier hebben gisteren onbekenden 2 grote vaten in het water leeggegooid. Sinds die tijd is een deel van de grond rood gekleurd. Het is onbekend wat voor type vloeistof er in het water is gegooid en ook of het gevaarlijk is. Er zijn monsters genomen door het ADC en daar moet worden uitgewezen wat voor type vloeistof er in het water is gegooid. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço of patrãozita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento que você comini abo. Rits Residence-exploitatie moet 3,5 ton betalen aan aannemersbedrijf LB Constructie. Dat is een uitspraak gisteren van de Caribbean Arbitration Institute Foundation en daarmee lijkt een einde gekomen aan een langlopende zaak. Rits Residence was niet tevreden over de wijze waarop LB Constructie 40 appartementen bouwde op de Scharloweg. Maar volgens de rechter zijn er geen redenen aan te geven waarom Rits Residence niet voor de oplevering van de appartementen zou moeten betalen. De totale kosten bedragen bijna 350.000 gulden. Niet heel negatief, maar ook niet heel positief. De vooruitzichten voor de financiële sector van de Monetaire Unie, Curaçao en Sint Maarten waren en blijven voorzichtig tot licht negatief. Dat heeft de centrale bank gisteren gesteld op basis van een rapport dat is gepubliceerd. Het betreft het Financial Stability Report. Dat staat uitvoerig stil bij de lokale banksector, het verzekeringswezen en de pensioenfondsen. Volgens de centrale bank blijft er reden om goed te kijken naar de ontwikkelingen, maar er is ook geen reden om heel negatief te zijn. Bij de presentatie van het Financiële Stabiliteitsrapport dat de Centrale Bank voor Curaçao en Sint Maarten gisteren heeft gepresenteerd, was er veel aandacht voor de situatie van de pensioenfondsen. De dekkingsgraad van de pensioenfondsen is stabiel, maar er zijn aanvullende aanpassingen nodig voor meer duurzaamheid van de pensioensector. Dat heeft de directeur van de Centrale Bank voor Curaçao en Sint Maarten, Richard Doornbos, gezegd. De kustwacht in het Caribisch gebied heeft afgelopen week een Belgische zeiler gered die onderweg was naar Panama. Zijn vaartuig kreeg problemen waardoor hij niet verder kon varen. Dat heeft de kustwacht gisteravond gemeld. De man stuurde via satelliet een noodsignaal en dat noodsignaal is door de kustwacht weer verstuurd. Sommige schepen hebben het opgevangen en een van de boten die naar de man toe is gegaan betreft een olietanker. Er is ervoor gekozen om de man mee te nemen naar Argentinië en daar zijn terugkeer naar huis te regelen. Wat er met het zeilschip is gebeurd is niet bekend. Het belooft een waar spektakel te worden in de wateren van Curaçao. Tussen 7 en 12 juni vindt Velas Latinamerika weer plaats. Dat is kort gezegd een enorm mooi botenfestival waar verschillende tallships vanuit de hele wereld bijeenkomen in de haven van Curaçao. De activiteiten zullen vooral plaatsvinden in Otra Banda. Gisteren vond er een persconferentie van de organisatie plaats.
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.